Goedemiddag en welkom bij Joet. Wat is het kort bedrijf van de Meulen uit Snits? Die vrijdt uit met Nijntje, Sesamstraat en Woezel en Pip. Toch de oername van Rubo Toys in Reizen met het tenij voor de Benelux Batterswoord ontwikkelen, met daarop de bekende en populaire bennenfiguurtjes. Die producten die verkochten we al voor dit ontwikkeld bedrijf. Maar we gaan nu de stap nemen om ze ook zelf te gaan ontwikkelen. Dus vanaf 1 september komt Nijntje, Woezel en Pip, Sesamstraat en al dat soort leuke preschool producten komen uit Sneek. De oername is voor het bedrijf van groot belang. Ze rocht zich haar op baby's en putten omdat daar nog groeimogelijkheden binnen. Oudere benbartje hield iets minder met Batterswoord. Toch een volle brand is de wenningboppen-café Samsam in Zusterveen van de man betiert vol slijn uit baat. De brandwacht krijgt om 11:04 een melding van de brand. Als ze bij de wenning onder de Grenzenstreetwij aankomen, is er liekwols al meer te redden. Wel kan nog voorkomen worden dat omlissende panden skeer opbrennen. Op het moment van de brand in het wenhuis binnen er geen mensen thuis. Café Samsam rent een soort reek- en wetterskeer op en is daarom voorlopig dicht. Het is nog net duidelijk hoe het vuur ontstaan kon. Een groep maddelijke bargehouders wil net langer preventief antibiotica broeken bij haar bisten. Het om bargehouders die daar vrienden hebben in de Frivar-groep. Zij willen vlees van hogere kwaliteit al leveren. In de bargehouderij wordt vaak preventief antibiotica broekt, ook al is de barg net ziek. De bargenboeren hopen op een apart oorzetkanaal voor de nieuwe kwaliteitsbargen, zodat het vlees meer yield opbrengen kunnen. De ringelrop die het eind juli op Vlieland voen waar, is juist weer naar zee gebracht. Het beest had 2 weken oorsterken in de zeehondencrash van Pieterburen en het slim verzwakt oonspeelde op het eiland. De rop die thuisjet in de noordelijke Ierzee kregen de naam Sarah. Het beest is met een helikopter naar een boorplatform in de Noordzee gebracht. Een heel bijzonder jubileum in verpleeghuis Bornia Herne in Ljouwert. We wennen Richard de Boer, die wennen er op een kop al 40 jaar. In 1971 kwam er als 19-jarige in het tehuis te wijen. Na een lange revalidatie van een slim auto-ongeluk bij Verwert. De boer kan het praten, maar met gebaren komt er een heel eind. Jarenlang hoopt Richard met rondbrengen van de post in Bornia Herne en ziekenhuis MCL. Nu er op een kop al 40 jaar in het tehuis wennet, is er feest. Het baat hij is neer dat hij zo lang in een tehuis wennet. Richard hoort bij Bornia Herne. Iedereen kent Richard. En Richard heeft ook ja... Dat is de man hier in huis. Zo van op de gang kom je altijd tegen. Altijd goed voor een lach. Op de Westereen is familie een traditionele doenvlecht houden. En dat betekent dat de doenmelkers de doen naar aankomst op één centraal punt in het dorp inklokken matten. Gewoonwijs zocht een doenmelker thuis hoe lang het zijn doen een vlecht dien had. Deze keer moet dat bij de dwarfskroeg gecontroleerd worden. Likos Jettiert doet dat ook op één centraal punt dien waar. Uit de hele omjouwingwijk komen doenmelkers op een fiets onsprinten om maar de vlugste tierdel te zetten. Ik had toch wel liever het fietsen voor hier, wie de bedoeling had, maar ik denk het ken nog voor de eerste prijs, want ik hier al jet dat er nog geen doden weer en dan ben ik toch te had ik begrepen. 50 mensen doggen mij en van Joen werd de winnaar bekendmaken. De doden die hebben voor de wedstrijd 190 kilometer vleien. En dan nog het waar. Joen vannacht klert het op en eerder kon ze op mist. Dus het has geen wind en het koelt al 1 graad als nog zien. Monodij volop zinnen en temperaturen tussen de 21 en de 24 graden. En ontzag hier het Frieske Nijs in het kwad. Meer Nijs op uw website en op zijzwoeren in een Nijjoert. Graag onthand.